Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Ja, van harte welkom in het Brandvatsgeloverscafé, beste kiekers. En wij gaan ze weer om verzin weer hier, Wim, zoals gewoonlijk. Ja, met plezier. Met plezier, bussen. Waar ben je vanaf afgekomen? Kom ik weer verlogen. Ik ben nu van Almere afgekomen. 2 snelheidsbonnen en 1 parkeerbon, maar dat was hier voor de deur. Een parkeerbon hier voor de deur? Ja, tenminste, dat zag ik al. Of het was verkleed, dat weet ik niet. Dat zou wel in de verkleden zijn geweest, want hier lopen heel veel verkleden rond. Dus maak je niet zo druk. Ja. Dat van hier zal wel goed komen. Maar de rest op de snelweg, daar stond ik niet voor. Maar dan zal ik je vertellen, de volgende keer kom ik met de fiets. Ik heb ze met een grote dynamo op van bier. Ja. Toen gaan ze het heel zeker redden. Ik zeg, met een dynamo op het raad werd ze nooit zat. Kijk, toen hebben ze de volgende spreugel voor de prins en ik heb er dynamo's uitrekenen, want hij fietsen in de zat. Dat bedoel ik. En op een ei... Oh nee, wacht. Nee, laat maar even zitten. Nu gaat het te ver. Ik was zaterdagavond waar ik bij een uitroeping in Boxen. Helemaal een box, de bus erbij geweest. Ik ben de Maasbrug even gestoken met alle gevolgen van dien. Ja. Moet ik wel erbij zeggen, want het is me toch vermoeingen. Het is... En de kinderen niet meer denken. Nee. Want ik wil tanken, ik denk ja, Boxen wil ik weet weg, tanken gaat niet meer. Nee, dan kunnen ze alleen nog maar wonen. Zullen we eens gaan kijken naar dat filmpje van de jongens uit Boxen? Dat is vastelovens voor in de plekploosters, kent ze die? Nee, waar staat er eigenlijk voor? Ja, een beetje plekken en een plooster. Weet je wat een plooster is? Jawel, ik zit aan te denken aan trekpleister, maar dat is misschien heel verkeerd. Toen hebben ze het helemaal goed. Vind ik zo goed bij de tiet, joh. Nee. Oh, dat hebben ze mij op school nooit gezegd. Dus daar is altijd voor opgelopen. Laten we eerst even naar het filmpje gaan kijken. Ja. En dan gaan we dan de voorganger van de plekpooster begroeten. Oh, ja? Super. Vastelovens hebben van Oetboxem. We zijn hier in een bomvolle zaal aangekomen bij de plekploosters. Zie dat? Ja, nee, ik steeds. Hans Brouwers. Hans, net een boerenbroedspaar uitgeroepen. Ja, dat klopt, ja. Dus we hebben een lekker boerenbroedspaar. Het zit zich schitterend uit. Dus we beginnen weer vol te gaan. Dus, mogen we even kennis maken met de nieuwe voorganger van de plekploosters? De nieuwe voorganger is de nieuwe prins. Ja, we moesten even naar achter met doorlopen, dus loten zich even door. Dus dan lopen we gewoon even door de keuken her, dus dat komt goed. We gaan door de keuken, komt helemaal goed. Oh! Hij heeft wel geen benzine, maar ze zitten in duur. Ja, maar de benzine zit erin, dus we hebben een gans rondje gemaakt. Een paar maanden geleden hebben we een film gemaakt. En ja, dat was geweldig. Alleen, de prins werd dan uitgeroepen via een film of zo? Ja, we hebben een film voorbereid. En hij heeft het s'avonds ook bedacht. Dus we hebben er een filmpje door Box meer gemaakt. Het gaat te gek weer. Ja, echt zo. Dus doe een honger. Ik heb er zelf vroeger ook in gezet hier, maar zo 2002. 2002? Ja, oh. Oh, dat is niet Hallo. Kijk. Vastgeloven samen. Oh. Goeiedag. Goeiedag. Hallo. Hallo. Hoi. Hoi. Stel dig even voor aan de kijkers van TV11. Ik ben Nick Leduc. Ik ben 45 jaar en ik werd de nieuwe plekplosterprins. Nou, dan geef je dat doen. Wie gaat dat eigenlijk in zijn werk hier in Boxen? Ja, goed. Op een gegeven moment werd ze gewoon gevraagd of gewoon. Ik ga vanuit dat een commissie gaat bepalen wie een prins, of ze als prins willen hebben. Nou ja, goed. En dan werd ze gebeld. Ik werd dan op 1 oktober gebeld.
En nou ja, goed, ik zeg, dan kom maar langs. Ja, en dan komen ze bij die En dan komen ze bij dich langs. Nou ja, goed, dan hebben ze een vraag. Nou ja, de vraag is heel simpel natuurlijk. Van ja, wij willen graag dat zich onze nieuwe prins wordt. Nou ja, Ja. Wie vult het Ja, op dat moment? Wie gaat ze dat dan vertellen? dat tegen, is, tegen die lange mensen wat bij die geuren. Hè? Nou ja, goed, wij waren op dat moment met z'n tweeën. De meiden logen boven in bed. En nou ja, wie geest er dan met om? Ja, dat is heel lastig te zeggen. Het is heel raar dat ze überhaupt komen vragen. Daar hield ze niet echt in eerste instantie rekening met. Maar goed, nadat ze de vraag gesteld hadden, hij was gezegd van ja, wat gaan we doen? En nou ja, goed, Sanne was daar redelijk... Ja, maar wat zag Sanne daarvan dan? Nou ja, ik heb tegen Nick gezegd, als je dat wil gaan doen, dan doen we dat samen. Dus direct zo ineens. Ja, we hebben er niet heel lang van over, denk ik. Nee, 2 minuten. Oh ja, 2 minuten. 2 minuten Volgens mij was het iets langer dan 2 minuten, maar ook dat maakt niet zo heel veel uit. Nee, ik denk 2 minuten 11, denk ik. En nou ja, we worden eigenlijk wel redelijk snel van overtuigd van ja, dit gaan we samen doen. Dus we waren ja, enorm vereerd natuurlijk, want wij hadden het ook echt niet verwacht. En wie het telefoontje kwam, dachten we van, dit kan niet worden. En dan ben je dan zenuwachtig of zo? Ik vroeg me dat eigenlijk altijd af. Nou ja, goed, op dat moment was ze niet zenuwachtig, was meer verbaasd. Dat ze natuurlijk op bezoek zijn om te vragen. En gaandeweg geeft ze zich voorbereiden. En af en toe hebben ze inderdaad momenten dat ze denkt van, oh, wat gaat er allemaal gebeuren? Nou, totdat we zeg maar nu hier staan, 3 maanden later. Ja, dan moet ik wel zeggen dat langzaam het begint te kriebelen. En ja, de zenuwen wel nu, straks heeft dat nog niet, maar de zenuwen beginnen nu wel langzaam een beetje op te komen. Dan kom je eigenlijk aan wie voorstellen, joh. Ja, kijk, en ja, tot het moment, dat zal binnen nu een kwartier zijn we inderdaad nu trio. Ja, dus het is allemaal een beetje een rare gewaarwording. Ja. Nou, dus eerst trio, dus de vrouw werd dan Prinses. de prinses. Ja. En wij is de ene goeie meneer. De ene goeie meneer, dat is Frank Lemme, oud-prins. En de andere adjudant is Paul Evers, ook een oud-prins. Dus met 2 oud-prinsen hebben ik kan het niet meer misgaan. En nou ja, ik kan eigenlijk maar alleen zeggen. Ja. Het is geweldig. Nee, prinsenpak ga je voor Oranje vandaag, Olaf. Daar was ik niet mee bemoeien. Dat is nog één. Dat is nog geheim, ja. Nee, we gooien het prinsenpak aan, zo wie we nu erbij staan. Straks nog de steek op en de scepter en dan zijn we er helemaal klaar voor. Kijk, zo hoort dat. Dus dat gaat, voor Sanne gaat het vannacht natuurlijk een prins heerlijke nacht weer, sowieso. Ja, dat Door het feestgebruik bedoel ik. is even afwachten nog. Het zal een hele korte nacht weer. Ja. Hebben ze ook een spreukje in boksen? Nou, ze hebben geen spreuk, ik heb een spreuk. En die spreuk die spreekt goed namens ons allemaal. En die spreuk dat is van, nou, ik zal even vooraf erbij zeggen dat ik al 24 jaar grafisch vormgever ben. En daar een beetje op voortbordurend komt ze tot een bepaalde spreuk. Ik mag hem waarschijnlijk wel al verklappen. Ik bedoel, het is niet live, dus wat dat betreft is het allemaal niet zo'n probleem. Mijn spreuk dat is van, het is mee om het even, wij gaan de vastelovend vormgeven. Alaf. Ja, want dat had ik nog niet gevraagd, dat is wat ze eigenlijk deed voor die werk. Ja. Daarom heb ik nog niet gezegd wie het first. Nee, maar dat ze nu. Weet ze, dat vroeg ze zich heel leuk af. Zal ik dat wel vragen? Ja. Want de meeste prinsen doen geen kloten. Dat weet ik niet. Ik ben nog nooit prins geweest, dus ik zou het niet weten. Nou, ik wens je de hele show vast. Ja, dank je. En het zal best helemaal goed komen. Jawel, met zo'n trio, absoluut. ik denk dat Boksem geen betere keuze had kunnen maken dit jaar. Daar gaan we voor. Zonne Vasteloven. Dankjewel. Dankjewel. Zonne Vasteloven. Ja, Zonne dankjewel. Vasteloven. Vasteloven samen voor John. Ik zal zeggen, wat gaat er nu allemaal gebeuren vanavond? Nou, we hebben zojuist het boerenbroedsparen van 2020 goed geroepen. Dat waren Mai en Thijs Lenders. Mai is de vrouw van onze nieuwe voorzitter. En een zon... De vaten vliegen al de deur uit. Die wordt gedronken bij het leven. Kijk eens, we hebben een beetje geluid. We hebben gewoon zo meteen we hebben een teaser gemaakt met een filmpje. En daar gaan we zo meteen aanrijden. En we hebben eigenlijk de hele dag met een eind door het dorp gereden, gefilmd. Een beetje het jachtseizoenachtig nagedaan. En dat gaan we eigenlijk laten zien in de mensen. En dat is een filmpje van, ja, pak een beetje 8, 9 minuten. En dan gaan we knallen.
met het nieuwe drietal. Een schone vastelovend, Ja, we doen het toe, hè. dankjewel. En dan gaan we er maandag eigenlijk over spreken. Wat er allemaal gaat gebeuren in je boksen. Want met zo'n prins wat ik net heb gezien. Hoe lang duurt dat programma bij jullie morgen? Want we hebben wel een heel druk programma hier. Dus als we echt gaan uitpakken wat we allemaal gaan doen, dan wordt het wel een late uitzending. Ik heb verlenging aangevraagd tot woensdagavond. Oh, dat komt wel goed. Dat moeten we net kunnen redden met de plekplossers en boksen. Kijk, zo wordt het. Zo dat was lovend, joh. Goed dat je hier wordt en we zien ons morgen in de studio. Dankjewel. Zo dat was lovend. Zo dat was lovend. Onze nieuwe prins van 2020. Dat kunt toch? Doe maar even zelf die vangen. Paul! Maar wacht eens even. Toen was al prins geweest. En ik wil u vragen om die masker zelf af te doen. We weten dat het beter werkt. Sluit er hier aan, dames en heren. Onze nieuwe prins van 2020. Dat is... Oh, Prins Frank uit 2013. Ik snap er niks meer van. Kom maar naar verder, tegen een afstapje. En een helpje. Met het masker af te zetten. Dames en heren, hier staat er onze nieuwe prins van 2020. Prins Niek Beersen. Is het of zeg ik het? Doe mogen ze het zeggen. Zijn de dorstlustig ook van echte welkom hier Dankjewel. in ons, op een zong eigenlijk, het Brandstadselovens Café. Hoe kunt ze nu beter komen? Ja, nergens. Nou, Boeteboksen. ja, want het is een lang nacht geworden, heb ik gehoord, hè? Ja, het is een redelijke lange nacht geworden. Ja, we zijn tot na het uitroepen denk ik tot een uur of 3, kwart op 3 in de zaal geweest. Daarna zijn we met een selectief gezelschap, de heren Nijvenmich met alle dames, zijn we nog bij mij toe geweest. We hebben de beste frikadellen gebakken wat er zijn. Oh, die kennen we. Die ken je, nou, dat is goed. Dus als je een keer zin hebt in een frikadelje, dan zeg je welkom. Vraag je ons aan, bijvoorbeeld dadelijk even adressen uitwisselen, dan weten we hoe we moeten zien. Straks nog 3 uur, hè? Wat je wil, het vet is binnen altijd warm. Oké, ja. Kijk. En na de frikadellenbak hebben we nog even gezellig gemaakt. En een van de adjudanten, om een lang verhaal kort te maken, zei op een gegeven moment, of ik zeg tegen hem van Loester, de andere adjudant en ik hebben dezelfde kapper. Dus het adjudant Paul van Loester, dan gewoon ik dezelfde kapper aannemen. Ik zeg, daar hou je te gaan. Dus het moment in de zaal, omdat we een heel strak programma hadden, daar weet je dan alles van. Er was geen tijd meer om Paul, adjudant, op de bühne de horen te scheren. Zijn kapster is daar niet heel blij met, maar dat is nu eenmaal zo. Dus we hebben 's nachts om, pak een beet, 3:30, 4 uur, misschien nog wel ietsjes later, hebben we Paul een schone cape omgedaan. Een welgetelde, een schone komen voedenzak. Dat past je niet helemaal. Maar goed, het past je uiteindelijk net. Dus ik ben Paul zijn kop gaan kaalscheren. Ja, 3 mm. Misschien dat we het even kunt laten zien. Niet schrikken. Wauw. Ja, dat is super strak goed. Het past. Zo is voor Wim. Dat werd goed. Frikadellen en gratis kapper. Dat over jij, jong. Dat is sowieso gratis kapper, Wim. Ik denk dat het redelijk in de lijn past. Ja, dat is zo gebeurd. Dat maakt dich 10 jaar jonger. Serieus. We hebben een bios, blijkbaar. Dus na de uitzending mogen we hem even, ik wil de tondeus erover. Tondeus. Dan komt dat helemaal goed.
Nee, dus ja goed, nou dat we dat gedaan hadden en dat gezellig bijeen hebben gezeten, was het uiteindelijk 5:30 wie we in bed lagen. Dus die prinselijke dag werd heel kort. Dat vermoedde hij wel inderdaad, ja. Dus, Maar dat vond de goed. prinses niet erg, geloof ik. Nee, in die toestand, die toeskomen. Oh. Kijk, we lagen om 5:30 in bed, maar dat wil natuurlijk niet zeggen dat het nacht kort wordt. Was het niet dat onze adjudanten al redelijk vroeg inderdaad in de weer waren om het huis te versieren. Volgens mij zei Sanne tegen mij van, Loester, ik hoor boete gaat. Maar nou, ik hoorde nog niet zoveel, of ik wilde het niet horen, een van de twee. Maar goed, de mannen waren beide om 8:30, of misschien wel iets eerder zelfs, horen ze dus zeg maar in de weer om hun huis te versieren. Dus het was inderdaad, wie aangekondigd, een hele korte nacht, ja. Ja, dat zijn ook bepaalde tradities. Dat is ze ook niet meer bij alle vastelovendsprinsen. Dat zo'n huis versierd werd. Wat voor kleuren hebben ze het gemaakt? Ook oranje? Nee, de traditionele kleuren toch. Ja, toch? Dus hoe eigenlijk vastelovend is, we hebben het straks gehoord met een nummertje. Ja. Rood, geel en groen. Ja. Dus ja, dan kun je zich op 2 vingers uittellen, of op 3, welke kleur dat wij in de tuin hebben. En ik moet heel eerlijk zeggen, alle complimenten aan mijn adjudanten, ze hebben het super schoon versierd. En het ziet er echt geweldig goed. Dat is jammer dat we niet in beeld hebben. Dat we nu met kunnen nemen, maar van de zeurig in de kallen. En wie ze dat eigenlijk versierd hebben, nou zo'n korte nacht, liep me dat toch wel een zware opgave. Ja, op zich. Ja goed, ik weet niet wie zwaar het was. Voor mij was het redelijk zwaar om mijn loeken open te doen. Daar ben ik heel eerlijk in. Adjudant Frank is liefhebber van het Guinnessbeer. Helaas was dat afgelopen zaterdag in de zaal op. Dus Frank was redelijk fit, al dan niet. Ik kwam er net terug van vakantie en toch een beetje last hij van zijn maag van het Oostenrijkse eten. Dat ligt wel zwaar op de maag. Dat ligt zwaar op de maag, dus daar had er enigszins geen last van. Paul, nou ja goed, dat was redelijk fit. En natuurlijk, hij kon gaat langer blijven liggen, omdat hij hoefde zijn horen niet meer in de zaal te doen. Dus wat dat betreft, hij heeft natuurlijk even goed, gaat meer minuten om wakker te worden. Dus ik vond dat ze beide er redelijk veel uitzogen, ja. Ja, dat is toch een heel belevenis om door prins te weren en boksen. Maar als je dat zo hoort, dan hebben ze nu weinig nachtrust gehad. Dus de prestatie op het werk zal er ook wel naar zijn geweest. Want de grafisch vormgever, is er het rood, geel, groen uitgekomen? Of? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, ik ga vanmorgen om 9 uur een afspraak eigenlijk op het werk. En nou ja goed, ik zat er niet heel fris en fruitig bij. Nee. Dus ja, dat heb ik wel gedacht. Er is weinig rood, geel en groen uitgekomen vandaag, maar goed. Wat steekt er nog allemaal op dich te wachten, vroeg ik? Ik heb geen flauw idee. Dus toen wist je niet wat er allemaal gaat gebeuren toen met vastelovensdinsdag? Kijk, we weten natuurlijk dat het heel gebeuren en vooral in de weekenden is natuurlijk een enorm druk programma. Op voorhand weet zich niet als de jaar is voor het Prinsschap wat er allemaal op de gaaf komt. Nou goed, ik ben nu 2 dagen geleden uitgeroepen. En nou ja, wat ons staat te wachten, ik heb geen idee ervan. We laten ons herkomen. En nou ja, goed, ik kan alleen maar denken van, het is het schoonste wat ze met kunnen maken. Er was maar 1 keer in die leven prins. Dus ik samen met mijn vriendin Sanne en mijn adjudant hebben we besloten, we gaan er een super schoon seizoen van maken. Dus ik zou zeggen van, laat maar komen wat komt en we zien wie het gaat. En de posters met het programma die op zaal gedrukt, zeg maar. Nou ja goed, we hebben gelukkig een heel goeie en grote en schoon vereniging. Dus de taken die zijn heel erg goed verdeeld. We weten het programma, ik heb ze niet zelf gemaakt en laten drukken, maar dat komt helemaal goed. Helemaal top, helemaal goed. Ja. Ja, dan rest me eigenlijk nog maar 1 ding te zeggen, want ik heb gehoord dat jij zo muzikaal door het leven. Toen hebben ze ook een liedje. Nou ja goed, gaandeweg dat we met het trio en de dames bijeenzoten, is het idee geopperd van, ja, zou het niet heel erg chic zijn om eens een nummer te maken? Een eigen nummer. En ik dacht van ja, dat is chic. Alleen de vraag is, ja, kunnen ze zingen? Kunnen wij zingen? Gaat dat gaat weren? Uiteindelijk, we hebben de koppen bij elkaar gestoken en we hebben een nummer gezocht. We hebben er een tekstschrijver bij gezocht, David Peters. We zijn de studio ingedoken bij Ver Kolen in L. Ja. En ik moet heel eerlijk zeggen, het was boeteverwachting goed gegaan. Dus we... Zo. Dat hoor ik hier, LVK waardig. LVK waardig. Dat was net te laat. Dat was net te laat. Was net te laat voor me te doen. Voor de inzendingen. Ja, ik denk dat ze slim zijn geweest in Maastricht. Die hebben dat van de vuur afgesloten, die hebben dat zien aankomen.
Maar we hebben wel de burgemeester gehad van de georganiseerde stad. Dus Ja. misschien dat er nog wat te regelen is. Mehmet. We kunnen een oproep doen aan de burgemeester. Misschien kijkt er vanavond. We hebben het wildcard en dan er tegenaan. Hè. Ja. En dan denk ik, laat het eens even horen en dan gaan we weer even met de burgemeester contacten. Misschien wil het er wel. We willen het. Nou, we laten ons verrassen. Als we gekke snakken, de vlogheid kon maken, dan gaat het richtig los. En wij gaan die maken, de liedjes met waken, werd dit weer grandioos. Als wij die laat gekken, maar lang blijven plekken, dan gaat het richtig los. De oven je rekken, niet even vertrekken, werd dit weer grandioos. Er is zoals om het even, en feesten is ons motto. Kijk uit, nu springen hier, want wij geven het commando. Aan die een elkaar en hou maar op die kist. Iedereen mag willen dat de prins binnen is. Lullen wie en lullen zo hel als het maar geeft, als de prins op toffel stijgt. Aan die een elkaar en hou maar op die kist. Iedereen mag willen dat de prins binnen is. Lullen wie en lullen zo hel als het maar geeft, als de prins op toffel stijgt. Als er een paar rozen, als prins komt de rozen, dan gaat het richtig los. En wij zonder pauze, maar door blijven rozen, werd dit weer grandioos. Als wij dan weer opkomt, finaal op het kop stond, dan gaat het richtig los. En op het buffet stond, de schotels opkom, werd dit weer grandioos. Er is zoals om het even, en feesten is ons motto. Kijk uit, nu springen hier, want wij geven het commando. Raam die een elkaar en hou maar op die kist. Iedereen mag horen dat de prins binnen is. Rullen wie en lullen zo hel als het maar geeft, als de prins op toffel stijgt. Raam die een elkaar en hou maar op die kist. Iedereen mag horen dat de prins binnen is. Rullen wie en lullen zo hel als het maar geeft, als de prins op toffel stijgt. Iedereen mag horen dat de prins binnen is. Rullen wie en lullen zo hel als het maar geeft, als de prins op toffel stijgt. Draag die in elkaar en hou maar op die kist. Iedereen mag horen dat de prins binnen is. Rullen wie en lullen zo hel als het maar geeft, als de prins op toffel stijgt. Wat vond je ervan? 11 jaar waardig of niet? Dit nummer. Toch wel, hè? Luister nou, ik zal er 2 dingen over zeggen. Tweede. Dat werd nummer 1 bij het LVK en bij het Prinsenslagerfestival. Dus het werd 2 keer 1. Ik denk dat onze prins toch wel een keer, zelfs de zaal van enthousiast. Heel mooi. Misschien kunnen we Ron Aspersing even zelf bellen, want de box gewoon een connectie met de show gehad.
Misschien dat het wel lukt. Ja, tuurlijk lukt het als je dan met de volle zaal hier gaat, wat ik er zo denk op de ik. gaan, wat heb je En gezien? die frikadellen. En die frikadellen erbij, want Maar die dat is frikadellen omkoping, kan dat doen we zeer niet aan, hè. Dat doen we niet Het aan. gaat helemaal lukken. Heb ze nog niet in de spreuken zag? Ja, dat klopt. Dat heb me gevraagd. Mijn spreuk. Dus mij gaan we even, wij gaan de vastelovend vorm geven. Alaf. Ja, dan zeg ik nog maar een keer. Ja, zeker, dat Dus gaat. mij gaan we even, wij gaan de vastelovend vorm geven. Alaf. Wat ze er noemen? Het is mee om het Veel gaan de vastelovend vorm geven. Alaf. schone wasseloven. Dankjewel. Schone vastelovend. Vanmorgen gaan we over naar het Schone Maria Hoop. Want eerst voor u de leukste tante ooit zeggen, Tante Agathe. Wie ben ik, tante Agathe, zo gek wie een haat. Wie ben ik, tante Agathe, dus er is gaat te doen, dan ben ik toch paraat. Wie ben ik, tante Agathe, zo gek wie een haat. Wie ben ik, tante Agathe, dus er is gaat te doen, dan ben ik toch paraat. Is ergens een feestje, dan ben ik erbij. En ook mijn security, dat is van de partij. Ik doe mijn gouden sjaal om en ben al langer weg. De leukste tante van het zuiden, dat ben ik. Wie ben ik, tante Agathe, zo gek wie een haat. Wie ben ik, tante Agathe, dus er is gaat te doen, dan ben ik toch paraat. Wie ben ik, tante Agathe, zo gek wie een haat. Wie ben ik, tante Agathe, dus er is gaat te doen, dan ben ik toch paraat. Ik ben altijd nieuwsgierig naar alles om me heen. Ik kan met iedereen, want kletsen doe ik her. En achter alle kerels, daar ga ik achteraan. De leukste tante van het zuiden, die komt eraan. Wie ben ik, tante Agathe, zo gek wie een haat. Wie ben ik, tante Agathe, is er iets gaat te doen, dan ben ik toch paraat. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers.